En dan gaan ze los, midden in het dorp op stritten. Hierloor zoals het Frieske Fieldkeertsen. Een oorverschil is dat er maar een grutter parcours van 5 man spelen wordt. In Jesterlitten en omkrieten is de sport populair. Het Fries kampioenschap is dan ook een grut gebeuren in het dorp. Zet je de hele vetje na, zit ik op dit plek hier. Dat vind ik wel mooi. Ja, de paraplu heb ik mij. Die hing het er. Ja, ik bij me. En waar is jouw favoriet? Welk team? Maakt het mij niks uit. De beste maar winnen. Ja, Litten zit er al oude nou, dus maakt het mij net zoveel uit. Op stritten jouwt sowieso een heel leuk gevoel. Dat is weer wat anders als op het veld. En hier heb ik nou de huizen eromheen. En nou, je zegt, wat krijg ik? Dan komt er een baltje in het huis aan en dan kun je niks meer. Nou ja, dat heeft wel wat. Dat jouwt wel charme. Ja, je gaat helemaal mee naar buitenraad als jongen en ik denk, hoe komt het, kind het? En wat het roint, dan ja, hij heeft een probleem met de baan weer en dan is het verkeerd zo wat gevaarlijk. Wat is een uitleertje? Uitleertje, ja, en ja, ik rijd blessures en dan ben ik een soort keertje die mag mooi wegkeerten, hoogklasse en eerste klasse, dus die jongen die mag mooi niet weg. Maar dan begint het dorst te regenen. De keertjes gliedje alle kanten uit. Gelukkig bleef het bij een paar spotten, dus de wedstrijd gaat gewoon terug. Ja, je eerste pilsje erbij? Dan moet de boom erop een beetje stromen, nou. Ja, dat is een dereboer. Ja. En hoe is de wedstrijd? Nou, het gaat mooi leeg op, hè. 4 draaien. Of draaien 2, dus nog bij genoeg. Ja, toen ben we een andere weg. Ja. Dron Rieper hield het uit, maar Jesterheim weet keer op keer weer om te komen. De spanning is betieden om te snijden. Uiteindelijk is het 9-9, 40-40. Nou moet het besluit wel vallen. Jochen, 40-40. Ja, net de leeuwen, hè? Net de leeuwen. Nee, fantastisch. Dan ben je heel bij, wel zat dichtbij. Rennen heel dit uit. Dan soms 2 eerste, soms 3, het begint 3 eerste. Kom je heel dit weer dichterbij. Nou, dan weet je van wanneer mijn Dirk hier opslaan moest, op hetzelfde moment opslaan dat ik opslaan moest. Ja, goed. En dan uiteindelijk dan pak ze hem. Ja, denk ik dat wel verzin ik. Wat is nou mooi? Wat winnen bij het Frieske keertsen of Jeu de piloot? Nou, je zag volle Friese keertsen ook niet meer. Dus, en deze hiek nog net. Dus nee, je bent ontzettend blij mooi. Net de hut op de bank springen.